أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. De verslagen met betrekking tot de expedities die tijdens het tijdperk van Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu tegen de rebellen waren gestuurd, werden genoemd. Volgens de details met betrekking tot de 7e expeditie die tegen de rebellen was gestuurd, wordt vermeld dat deze expeditie werd geleid door Hazrat Khalid bin Sa'id bin As, die werd gestuurd om de opstandige afvalligen het hoofd te bieden. Hazrat Abu Bakr bond de vlag voor Hazrat Khalid bin Sa'id bin As en stuurde hem naar Hamkatain, die aan de grens van Syrië lag. Een introductie van Hazrat Khalid bin Sa'id bin As is als volgt. Zijn naam was Khalid en zijn titel was Abu Sa'id. De naam van zijn vader was Sa'id bin As bin Umayya en de naam van zijn moeder was Lubaina bint Habab, die bekend stond als Khalid. Hazrat Khalid was een van de eerste mensen die de islam accepteerde. Volgens sommigen accepteerde hij de islam na Hazrat Abu Bakr en was hij de 3e of 4e moslim. Volgens anderen was hij de 5e persoon die de islam accepteerde. Voor hem hadden alleen Hazrat Ali bin Abi Talib, Hazrat Abu Bakr, Hazrat Zaid bin Harsa en Hazrat Sa'd bin Abi Waqas de islam geaccepteerd. Het incident van de aanvaarding van de islam door Hazrat Khalid is als volgt. Hij zag in een droom dat hij op de rand van een vuur stond en dat zijn vader hem erin probeerde te duwen. Hij zag toen dat de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam hem van zijn rug vasthield, zodat hij er niet in zou vallen. Hazrat Khalid werd wakker in een staat van angst en zei, bij Allah, dit is een ware droom. Hierna ontmoette hij Hazrat Abu Bakr en hij vertelde hem zijn droom. Hazrat Abu Bakr zei, er is een goed fortuin voor je bestemd. Allah de Almachtige wil je beschermen. Dit wil zeggen, de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam is de boodschapper van Allah. Volg hem, want als je hem volgt, nadat je de islam hebt aanvaard, zal hij je beschermen tegen het vallen in het vuur. Het is trouwens je vader die in dit vuur zal vallen. Vandaar dat Hazrat Khalid zichzelf voor de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam presenteerde. In die tijd was de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam in Ajiyad, in Mekka. Ajiyad ligt naast de berg Safa, waar de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam zijn schapen liet grazen. Hazrat Khalid onderwierp zich aan de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. O Mohammed sallallahu alayhi wasallam, waartoe roep je ons op? De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam verklaarde: ik roep mensen op tot God, die één is en geen partner heeft, en dat Mohammed sallallahu alayhi wasallam zijn dienaar en boodschapper is.
Verder roep ik jullie op om jullie te onthouden van het aanbidden van deze stenen, die niet kunnen horen of zien, noch jullie schade kunnen berokkenen, of jullie ten goede kunnen komen. Bovendien weten ze niet wie hen aanbidt en wie niet. Hierop zei Hazrat Khalid: ik getuig dat er niemand het waard is om aanbeden te worden behalve Allah. En ik getuig dat u de boodschapper van Allah bent. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was buitengewoon blij met de aanvaarding van de islam door Hazrat Khalid. Nadat hij de islam had aanvaard, dook Hazrat Khalid onder. Toen zijn vader erachter kwam dat hij de islam accepteerde, stuurde hij zijn andere zonen, die geen moslims waren, om hem te zoeken. Dus vonden ze hem en brachten hem naar hun vader. Hazrat Khalids vader begon hem te berispen en te slaan. Hij begon hem herhaaldelijk op zijn hoofd te slaan, met de stok die hij vasthield, totdat hij hem brak, zeggende: je hebt Mohammed sallallahu alaihi wasallam gevolgd, ondanks het feit dat je getuige bent geweest van de tegenstand waarmee hij wordt geconfronteerd door zijn volk, en ondanks het feit dat hij zich uitspreekt tegen hun afgoden en het kwaad van hun voorouders. Hazrat Khalid antwoordde: bij Allah, ik volg Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Hierop werd zijn vader zeer woedend en zei tegen hem: o dwaas, ga uit mijn gezicht en ga waar je wilt. Ik zal je niet langer voeden. Hazrat Khalid zei toen: als u stopt met mij van voedsel te voorzien, dan zal Allah mij de voorzieningen voor mijn levensonderhoud schenken. Zijn vader zette hem toen uit zijn huis en zei tegen zijn kinderen dat geen van hen met hem mocht praten. Hazrat Khalid vertrok en bleef bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Over het algemeen zou hij aan de rand van Mekka blijven, weg van zijn vader. Anders zou hij nog een keer gepakt en vervolgd worden. De vader van Hazrat Khalid vervolgde de moslims ernstig en werd beschouwd als een van de edelen van Mekka. Op een keer werd hij ziek en vanwege de intensiteit van zijn ziekte zei hij: als Allah mij van deze ziekte geneest, het is niet bekend of hij Allah zei of een naam van een van de afgoden. In ieder geval zei hij: als ik van deze ziekte genezen ben, zal de God van Ibn Abi Kabsha, dit wil zeggen Mohammed sallallahu alaihi wasallam, niet langer worden aanbeden in Mekka. Ik zal zo'n strengheid tonen, waardoor ik alle moslims van hier zal verdrijven. Toen Hazrat Khalid hiervan hoorde, bad hij tegen zijn vader: o Allah, genees hem niet. Daarna stierf hij aan deze ziekte. Toen de moslims voor de tweede keer naar Abyssinië migreerden, was Hazrat Khalid ook een van degenen die migreerden. Hij vergezelde zijn vrouw Umayma bint Khalid Khuzaya. Hazrat Khalids broer Hazrat Amr bin Sa'id migreerde ook met hem. Tijdens de slag om Khaybar ging Hazrat Khalid van Abyssinië naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naast Hazrat Jafar bin Abi Talib. Hij nam niet deel aan de slag bij Khaybar, maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam schonk hem een deel van de oorlogsbuit. Daarna nam hij deel aan Umratul Qada, de verovering van Mekka, en in alle veldslagen naast de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, zoals de veldslagen van Hunain, Taif, Tabuk enzovoort. Hij was niet in staat om deel te nemen aan de slag van Badr en bleef spijt hebben van dit feit. Hij zei tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, we waren niet in staat om deel te nemen aan de slag bij Badr. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: ben je niet verheugd dat de mensen maar 1 keer de eer hebben gehad om te migreren, terwijl jij 2 keer bent geëmigreerd? In het boek Inleiding tot de studie van de heilige Koran
heeft Hazrat Khalifatul Masih II radiyallahu ta'ala anhu de naam van Hazrat Khalid bin Sa'id bin Aas gerekend tot de lijst van schriftgeleerden die de openbaringen zouden opschrijven van de heilige Koran. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam benoemde Hazrat Khalid bin Sa'id als de aalmoesverzamelaar in Jemen. Hij bleef in deze functie tot het overlijden van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. Na het overlijden van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam kwam hij naar Medina en Hazrat Abu Bakr vroeg hem waarom hij was teruggekeerd. Hij antwoordde dat hij na de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam voor niemand zou werken. Er wordt vermeld dat hij uitstelde met het zweren van trouw aan Hazrat Abu Bakr en trouw zwoer aan Hazrat Abu Bakr nadat de Banu Hashim trouw had gezworen aan Hazrat Abu Bakr. Later benoemde Hazrat Abu Bakr Hazrat Khalid bij verschillende gelegenheden als de bevelhebber van legers. Hazrat Khalid werd gemarteld tijdens de slag bij Marjul Sufr, tijdens het gelafet van Hazrat Abu Bakr. Sommigen hebben overgeleverd dat aangezien de slag van Marjul Sufr begon in 14 Hijra tijdens het gelafet van Hazrat Umar, er wordt gezegd dat Hazrat Khalid feitelijk de marteldood stierf in Syrië tijdens de slag bij Ajnadin, 24 dagen voorafgaand aan de overlijden van Hazrat Abu Bakr. De details in Tarikh Tabri van Hazrat Khalids expeditie tegen de afvalligen zijn als volgt. Toen Hazrat Abu Bakr de vlaggen bond voor de veldslagen om de afvalligen te onderdrukken en de commandanten aanstelde, was onder degenen die werden aangesteld Hazrat Khalid bin Sa'id. Hazrat Umar adviseerde Hazrat Abu Bakr om hem niet aan te stellen als commandant en zei dat er geen diensten van hem mochten worden gevraagd. Hazrat Abu Bakr zei nee. Hij was het niet eens met de mening van Hazrat Umar en benoemde Hazrat Khalid als de commandant van een leger om versterkingen te leveren in Tema. Tema is een bekende stad gelegen tussen Medina en Syrië. Dienovereenkomstig, toen Hazrat Abu Bakr Hazrat Khalid bin Sa'id instrueerde om naar Tema te gaan, zei hij: verlaat je positie niet. Nodig degenen die in de buurt wonen uit om je te ontmoeten. Accepteer alleen degenen die nog geen afvalligen zijn geworden. En vecht niet totdat je verdere instructies van mij hebt gekregen, behalve in het geval dat ze tegen je vechten. Hazrat Khalid bleef in Tema en veel van de nabijgelegen gemeenschappen voegden zich bij zijn krachten. Toen de Byzantijnen hoorden van dit grote moslimleger, zochten ze versterking bij de Arabieren, die onder hun controle stonden, om zich bij hen aan te sluiten voor de strijd in Syrië. Hazrat Khalid informeerde Hazrat Abu Bakr over de Byzantijnse voorbereidingen en de hulp die ze kregen van de Arabische stammen. Hazrat Abu Bakr antwoordde: ga tegen hen op, maak je helemaal geen zorgen en zoek hulp bij Allah. Zodra Hazrat Khalid dit antwoord ontving, rukte hij op naar de vijand. Toen hij hen naderde, gebeurde het zo dat de vijand werd overmand door zo'n ontzag dat ze zich in alle richtingen verspreidden en vluchtten. Hazrat Khalid bezette toen het grondgebied van de vijand. De meerderheid van de mensen die naar Hazrat Khalid waren gekomen, accepteerden de islam. Hazrat Khalid informeerde Hazrat Abu Bakr over deze overwinning. Als reactie gaf Hazrat Abu Bakr de opdracht: kom naar voren, maar ga niet zo ver vooruit, dat de vijand de kans krijgt om je van achteren aan te vallen. Dit zijn de enige gegevens die in de geschiedenisboeken zijn gevonden met betrekking tot de betrokkenheid van Hazrat Khalid bin Sa'id bij de inspanningen tegen de afvalligen in de tijd van Hazrat Abu Bakr. Afgezien hiervan zal zijn rol in de overwinningen in Syrië tijdens de tijd van Hazrat Abu Bakr op een later tijdstip worden vermeld. De 8e expeditie tegen de opstandige afvalligen was die onder leiding van Turaifa bin Hajiz. Hazrat Abu Bakr bond een vlag voor Hazrat Turaifa bin Hajiz en instrueerde hem om te vechten tegen Banu Sulaim en Banu Hawazin.
Volgens één overlevering is opgetekend dat Hazrat Abu Bakr Ma'an bin Hajis naar Banu Sulaim en Banu Hawazin stuurde. Niettemin, in Al-Istiab heeft Allama ibn Abdul Bar de naam van de vader van Hazrat Turefa en Ma'an als Hajis met de letter Za opgetekend, terwijl in Uzdul Ghaba Allama ibn Asir het heeft opgetekend als Hajir met de letter Ra. Na te zijn gekozen als de khalifa benoemde Hazrat Abu Bakr Hazrat Turefa bin Hajis als gouverneur over de Arabieren van Sulaim, die standvastig waren in de islam. Hij werkte heel oprecht en gepassioneerd. Hij hield zulke effectieve toespraken dat veel Arabieren uit de Banu Sulaim zich bij hem voegden. In een andere overlevering staat op gezag van Hazrat Abdullah bin Abu Bakr: de toestand van Banu Sulaim was zodanig dat na het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam sommigen van hen afvalligen werden en tot ongeloof vervielen. Sommigen onder hen bleven standvastig in hun geloof in de islam, naast de leider van hun stam, Ma'an bin Hajis of volgens anderen zijn broer Turefa bin Hajis. Toen Hazrat Khalid bin Walid vertrok om tegen Tuleha te vechten, schreef Hazrat Abu Bakr aan Ma'an, zeggende: neem degenen van onder Banu Sulaim met je mee die standvastig zijn in de islam en sluit je aan bij Hazrat Khalid. Hazrat Ma'an benoemde zijn broer Turefa bin Hajis als leider in zijn plaats en ging zelf naar Hazrat Khalid. Er is ook een andere overlevering overgeleverd door Hazrat Abdullah bin Abu Bakr. Een man van de Banu Sulaim kwam naar Hazrat Abu Bakr. Hij stond bekend als Fuja, hoewel zijn echte naam Ayas bin Abdullah was. De naam Fuja heeft een connotatie van verrassing, omdat deze persoon plotseling reizigers en nederzettingen in een hinderlaag zou lokken om ze aan te vallen en te plunderen. Om deze reden werd hij Fuja genoemd. Desalniettemin kwam hij naar Hazrat Abu Bakr en zei: ik ben een moslim en ik wil jihad voeren tegen die ongelovigen die afvalligen zijn geworden. Ik verzoek u om mij een rijdier en uw hulp toe te kennen. Hazrat Abu Bakr voorzag hem van een rijdier en wat wapens. De details van deze gebeurtenis staan ook in een andere overlevering, waarin staat dat Hazrat Abu Bakr hem van 2 paarden heeft voorzien. Of volgens een andere overlevering 30 kamelen en genoeg wapens voor 30 mannen en 10 gewapende moslims stuurde om hem te vergezellen. Deze persoon vertrok van daaruit en begon de rijkdom te stelen van elke moslim of afvallige die hem kruiste en doodde iedereen die hem verloochende. Zo behandelde hij iedereen. Hij vermoordde en martelde ook moslims. Hij werd vergezeld door een man uit Banu Sharid, bekend als Najba bin Abu Maisa. Volgens een overlevering reisde Fuja naar zijn stam en recruteerde hij onderweg afvallige Arabieren. Toen zijn rangen toenam, was het eerste wat hij deed zijn moslimmetgezellen vermoorden en hun rijkdom stelen. Daarna begon hij te plunderen en ging van de ene stam naar de andere. Er was een groep moslims op weg naar Medina en hij plunderde en doodde hen ook. Eerst plunderde hij ze en daarna doodde hij ze en martelde ze. Toen Hazrat Abu Bakr nieuws over hem ontving, schreef hij aan Hazrat Turefa bin Hajis, terwijl sommigen zeggen dat Hazrat Abu Bakr feitelijk instructies naar Ma'an stuurde. Van daaruit stuurde Ma'an zijn broer Turefa. Niettemin schreef Hazrat Abu Bakr: Fuja, Gods vijand, kwam naar mij toe en zei dat hij een moslim was. Hij vroeg me hem de middelen te geven om te vechten tegen degenen die afvallig werden. En daarom voorzag ik hem van een rijdier en wapens. Nu weet ik zeker dat deze vijand van Allah zowel moslims als afvalligen benaderde, hun rijkdom stal en degenen doodde die tegen hem waren. Dus neem de moslims met je mee en dood hem,
of vang hem levend en stuur hem naar mij. और उसे कत्ल कर दो या गिरफ्तार करके मेरे पास भेज दो। एक रिवायत में है कि Volgens een overlevering stuurde Hazrat Abu Bakr ook Hazrat Abdullah bin Qais om Hazrat Hurefa te helpen. Hazrat Hurefa bin Hajis ging op pad om deze persoon te bestrijden. Toen de twee partijen oog in oog kwamen te staan, vochten ze alleen met pijlen. एक तीर नजवा बिन अबू मैसा को लगा Eén pijl trof Najwa bin Abu Mesa en doodde hem. Bij het zien van de moed en standvastigheid van de moslims richtte Fuja zich tot Hazrat Hurefa en zei: Je hebt niet meer recht dan ik. Jij bent een commandant die is aangesteld door Hazrat Abu Bakr zelf. En ik ben ook één door hem aangestelde commandant. Hij probeerde door zijn sluwheid de strijd te stoppen. Hazrat Hurefa zei tegen hem: Als je eerlijk bent, laat dan je wapens vallen. Hazrat Abu Bakr heeft mij gestuurd om je gevangen te nemen. Laat je wapens vallen en ga met me mee naar Hazrat Abu Bakr. Daar zal worden beslist of je commandant bent of niet. Fuja vergezelde Hazrat Hurefa naar Medina. Toen de twee van hen bij Hazrat Abu Bakr kwamen, instrueerde Hazrat Abu Bakr Hazrat Hurefa om Fuja naar Baqi te brengen en hem te verbranden. Hij kreeg deze straf omdat dit precies is hoe hij de moslims behandelde. Hazrat Hurefa nam hem daarheen, stak een vuur aan en gooide hem erin. Volgens een overlevering vluchtte Fuja tijdens het gevecht. Hazrat Hurefa nam hem gevangen nadat hij hem had achtervolgd en stuurde hem naar Hazrat Abu Bakr. Toen hij voor Hazrat Abu Bakr aankwam, werd er in Medina een groot vuur voor hem klaargemaakt. Zijn handen en voeten waren vastgebonden en hij werd in het vuur gegooid. De 9e expeditie tegen de afvallige rebellen was die onder het bevel van Hazrat Ala bin Hazrami. Hazrat Abu Bakr vertrouwde een van de vlaggen toe aan Hazrat Ala bin Hazrami en droeg hem op om naar Bahrein te gaan. Bahrein lag tussen Yamama en de Perzische Golf en omvatte het huidige Qatar en het eiland van het Bahreinse koninkrijk. Het was niet het kleinere Bahrein van nu, maar was vroeger behoorlijk uitgestrekt. De hoofdstad heette Darin. Gedurende de tijd van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was Munzir bin Sawa daar de koning, die tot de islam toetrad. In die tijd werden Bahrein en Saudi-Arabië Al-Asa genoemd. Hazrat Ala bin Hazrami's achtergrond is dat zijn naam Ala was. Zijn vaders naam was Abdullah en hij behoorde tot de Jemenitische regio Hadramaut. Hij had de eer om vanaf het begin de islam te aanvaarden. Een van de broers van Hazrat Ala bin Hazrami, Amr bin Hazrami, was de eerste ongelovige die werd gedood door een moslim en zijn rijkdom was de eerste in het islamitische tijdperk die als Khums werd verspreid. Met betrekking tot de eerste factoren die leidden tot de slag bij Badr is vastgelegd dat een van hen zijn moord was. Een van Hazrat Ala bin Hazrami's broer, Amir bin Hazrami, werd gedood in de slag bij Badr. Terwijl hij nog steeds in de staat van ongeloof was, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam brieven stuurde naar verschillende koningen om hen uit te nodigen tot de islam, werd Hazrat Ala bin Hazrami belast met de taak om de brief te dragen die was gericht aan Munzir bin Sawa, de koning van Bahrein. Daarna benoemde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem als gouverneur in Bahrein. Toen Hazrat Ala bin Hazrami de boodschap van de islam aan Munzir bin Sawa overbracht, accepteerde hij de islam. Toen Munzir de boodschap van de islam ontving, antwoordde hij door te zeggen: Ik heb over deze kwestie nagedacht en ik realiseerde me dat alles wat ik bezit voor de wereld is, niet voor het hiernamaals. Met andere woorden, hij zei dat wat hij ook had allemaal werelds was en dat hij zich helemaal niet had voorbereid op het hiernamaals.
Toen ik over je religie nadacht, vond ik het heilzaam voor zowel deze wereld als het hiernamaals. Daarom is er niets dat mij ervan kan weerhouden dit geloof te aanvaarden. Ik ben overtuigd van de waarheid van de islam. Dit geloof bevat het verlangen om dit leven te leven en geeft ook troost na iemands overlijden. Hij zei, vroeger was ik verbaasd over degenen die deze religie accepteerden, terwijl ik nu verbaasd ben over degenen die het verwerpen. Toen ik van deze prachtige leringen hoorde, veranderden mijn perspectieven volledig. Hij vervolgde, de grootsheid van de wet die door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam is gebracht, vereist dat hij geëerd en vereerd wordt. Hazrat Allah bleef de gouverneur van Bahrein tot het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij bleef in dezelfde functie tijdens het tijdperk van Hazrat Abu Bakr's khilafat en Hazrat Umar hield hem ook op dezelfde post totdat hij stierf tijdens het tijdperk van Hazrat Umar's khilafat. Volgens Tabqat ibn Sa'd, zodra de mensen van Bahrein een klacht hadden ingediend bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam over Hazrat Allah bin Hazrami, verwijderde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem uit zijn functie en stelde Hazrat Aban bin Sa'id bin As aan als de gouverneur. Na het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, toen afvalligheid en rebellie daar hoogtij vierden, keerde Hazrat Aban terug naar Medina en gaf hij zijn post op. Toen Hazrat Abu Bakr wenste dat hij naar Bahrein zou terugkeren, verontschuldigde hij zich en verklaarde dat hij na de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor niemand anders als gouverneur zou dienen. Hierop stelde Hazrat Abu Bakr Hazrat Allah bin Hazrami opnieuw aan en stuurde hem als gouverneur van Bahrein, een hoedanigheid waarin hij bleef tot aan zijn overlijden. Hazrat Allah stond bekend als iemand wiens gebeden beantwoord zouden worden, waarover verschillende overleveringen bestaan. Hazrat Abu Huraira zei altijd dat hij sterk beïnvloed was door zijn kwaliteiten en de acceptatie van zijn gebeden. In een overlevering wordt onder meer vermeld dat ze toen ze eenmaal vertrokken uit Medina richting Bahrein onderweg zonder water kwamen te zitten. Hazrat Allah bin Hazrami bad tot Allah waarop hij een bron onder het zand zag stromen. En ze dronken allemaal tot ze verzadigd waren. Dan zegt Hazrat Abu Huraira, ik vergezelde Allah en zijn leger van Bahrein naar Basri. We waren in Liaas toen hij stierf. Liaas was de naam van een dorp in de buurt van Banu Tamim. We waren in een gebied waar geen water was. Allah de Almachtige openbaarde een kleine wolk voor ons die regen op ons bracht. We hebben zijn lichaam gewassen en met onze zwaarden een graf voor hem gegraven. We hebben destijds de binnenholte van het graf niet gemaakt met de gedachte dat we zouden terugkeren om dat te doen, maar we konden zijn graf na enige tijd niet vinden. Er zijn verschillende meningen over zijn overlijden. Volgens sommigen stierf hij in 14 Hijra, terwijl dat volgens anderen in 21 Hijra was. Met betrekking tot de stand van zaken van Bahrein is opgetekend dat het onder de heerschappij van de koningen van Hira was, die ondergeschikt waren aan de koningen van Perzië. Voor de islam was Hira de koninklijke zetel voor de koningen van Irak. De kust- en handelssteden van Bahrein hadden een gemengde bevolking. Zij omvatten Perzen, christenen, Joden en Jaads. De Perzen controleerden de handel in de Arabische landen. Er was ook een groep handelaren uit India en Iran die zich had gevestigd tussen de monding van de rivier, de Eufraat en het kustgebied van Aden. Deze handelaars begonnen ook met de lokale bevolking te trouwen en hun nakomelingen zouden abna worden genoemd.
Er waren 3 grote stammen en hun onderstammen die in de omgeving van deze kuststeden woonden. Eén daarvan was Bakr bin Wail, de tweede was Abdul Qais en de derde was Rabia. Veel van de families die tot deze stammen behoorden, waren christelijk. Het fokken van paarden, kamelen en schapen samen met het planten van dadelboomgaarden was hun specialiteit. De mensen die toezicht hielden op al deze dingen waren de lokale leiders die werden vertrouwd door de regering van Hira. Een van hen was Munzir bin Sawa, die in het Hajar-district van Bahrein woonde en regeerde over de stam van Abdul Qais, die in de buurt van Hajar woonde. Er waren 2 delegaties van Abdul Qais die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ontmoetten. Eén ging naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in 5 hijra en bestond uit 13 of 14 mensen, terwijl de tweede delegatie van Abdul Qais opnieuw naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ging in Amul Wufud of 9 hijra en bestond uit 40 mensen, inclusief Jarud. Jarud was een christen die moslim werd toen hij daarheen ging. Volgens een overlevering had deze delegatie de islam al geaccepteerd voordat ze naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ging. De Perzen, christenen en joden van Hajar hadden met tegenzin ingestemd om jizya te betalen. De overige woningen en steden van Bahrein bleven niet moslim. Maar van tijd tot tijd braken ze bij elke gelegenheid in opstand. Toen Munzir bin Sawa de islam accepteerde, behield de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem als de heerser van Bahrein, volgens de gebruiken van die tijd. Nadat hij de islam had geaccepteerd, begon hij zijn volk uit te nodigen tot de ware religie en stuurde hij Jarud bin Mu'alla naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om over het geloof te leren. Toen hij Medina bereikte, leerde Jarud over de islamitische leringen en geboden en keerde toen terug om mensen te onderwijzen en de religie te propageren en begon hen kennis te laten maken met de leringen van de islam. Een paar dagen na het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, dit wil zeggen 11 hijra, stierf ook Munzir. Hierop kondigden zowel Arabische als niet-Arabische stammen hun opstand aan. De Abdul Qais-stam zei, als Mohammed sallallahu alaihi wasallam een profeet was, zou hij niet zijn gestorven. En zo werden ze afvalligen. Hazrat Jarud hoorde van deze ontwikkeling. Hazrat Jarud werd beschouwd als een van de edelen van zijn volk. Hij was naar Medina gereisd om over de islam te leren en migreerde naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en was een goede redenaar. Hazrat Jarud verzamelde al degenen die afvalligen waren geworden en legde hun uit over het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij stond op om een toespraak te houden, waarin hij zei: O Abdul Qais, ik vraag je 1 ding. Als je het antwoord weet, vertel het me dan. En als je het niet weet, hoef je me niets te vertellen. Ze antwoordden dat hij hun alles mocht vragen wat hij maar wilde. Hazrat Jarud zei: weet je niet dat de profeten van Allah in het verleden zijn verschenen? De mensen antwoordden: ja. Hazrat Jarud zei: heb je kennis over hen of heb je ze ooit gezien? De mensen zeiden: we hebben ze niet gezien. We kennen ze alleen. Dit was het antwoord van het volk. Hazrat Jarud zei: wat is er dan met hen gebeurd? De mensen zeiden: ze zijn overleden. Hazrat Jarud zei toen: op dezelfde manier waarop ze allemaal zijn overleden, is Mohammed sallallahu alaihi wasallam ook overleden. En ik verklaar: La ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Niemand is het waard om aanbeden te worden behalve Allah en dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam zijn dienaar en boodschapper is. Nadat ze naar zijn toespraak en de vragen en antwoorden hadden geluisterd, zeiden ze allemaal: we getuigen ook dat er naast Allah niemand het waard is om aanbeden te worden. En inderdaad, Mohammed sallallahu alaihi wasallam is zijn dienaar en boodschapper. We beschouwen je als onze gewaardeerde ouderling en accepteren je als onze leider. Zo bleven ze standvastig in de islam en werden ze gered van de golf van afvalligheid. De resterende Arabische en niet-Arabische stammen waren vastberaden om het gezag van Medina te beëindigen.
De Perzische regering steunde hen en gaf de leiding van de opstand aan een prominente Arabische leider. Toen Abbaan bin Said bin Aas, de vertegenwoordiger van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, in Hajar de donkere wolken van rebellie zag opkomen, vertrok hij naar Medina. Hoewel sommige mensen van de Banu Abdul Qais-stam de islam opnieuw accepteerden, bleven de andere stammen van Bahrein, geleid door Hutam bin Zubayah, standvastig in hun opstandige standpunt. Ze namen het koningschap over en benoemden Munzir bin Nu'man, die uit de familie van Munzir kwam, als hun koning. Volgens een overlevering gingen een groep edelen en stamhoofden, toen ze Munzir bin Nu'man als hun koning wilden benoemen, naar de Perzische koning. Ze vroegen toestemming om in zijn aanwezigheid te komen, waarvoor hij hun toestemming gaf. Ze gingen voor de koning en prezen hem, die bij zijn status paste. De Perzische koning zei: O Arabieren, welke zaak heeft je hier gebracht? Ze antwoordden: Hoogheid, de persoon die de stammen van Quraysh en Muzr als de meest eervolle beschouwden, is overleden. Dit verwees naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En nu na hem staat een persoon die zwak is en een slecht beoordelingsvermogen heeft als zijn opvolger. Ze gaven deze mening over Hazrat Abu Bakr. Zijn gouverneurs zijn teruggekeerd naar hun medemetgezellen om leiding te zoeken. Tegenwoordig is het gebied van Bahrein uit hun greep geglipt. Behalve een klein groepje van de Abdul Qais-stam heeft iedereen de islam verlaten. Volgens ons hebben ze geen status of reputatie. We hebben de overhand over hen in termen van infanterie en cavalerie. Stuur iemand om Bahrein in te nemen, want er zal niemand zijn om te voorkomen dat hij het overneemt. De Perzische koning zei: Wie zou je willen dat ik met je meestuur naar Bahrein? Ze antwoordden: Wat zijn koninklijke hoogheid geschikt acht. De Perzische koning antwoordde: Wat is je mening met betrekking tot Munzir bin Nu'man bin Munzir? Ze antwoordden: Hoogheid, we geven de voorkeur aan hem en zouden niemand anders dan hem willen aanstellen. De Perzische koning riep toen Munzir bin Nu'man, die nog maar een jonge man was en nog niet eens een volwassen baard had. Hij smukte hem op met een erekleed en gaf hem een kroon. Hij kreeg 100 mannen als cavalerie en nog eens 7000 mannen als infanterie. Vervolgens kreeg hij de opdracht om met de Bakr bin Wail-stam naar Bahrein te gaan. Samen met hem waren Abu Zubayah, Hutam bin Zaid, zijn naam was Shurih bin Zubayah en hij behoorde tot de Banu Qais bin Sa'alba-stam. Zijn titel was Hutam. Nadat hij de islam had aanvaard, werd hij een afvallige. En ook bij hem waren Zubayyan bin Amr en Musme bin Malik. Het eerste wat ze probeerden te doen was Jarud en de Abdul Qais-stam van de islam af te leiden. Maar ze waren niet succesvol. Vervolgens probeerde Hutam bin Zubayah hen met geweld te onderwerpen. Hij verzamelde al die mensen die buitenlandse kooplieden waren of de islam niet hadden aanvaard. De Abdul Qais-stam verzamelde zich rond hun leider, Hazrat Jarud bin Mu'alla, samen met hun bondgenoten en slaven, die in totaal 4000 mensen telden. De Bakr bin Wail-stam kampeerde dicht bij hen met hun troepenmacht van 9000 Iraniërs en 3000 Arabieren. Vervolgens botsten de twee groepen in een felle strijd en kreeg de Bakr bin Wail-stam een klap toegebracht. Veel mensen van deze stam, evenals de Iraniërs, werden gedood. Toen vond een tweede zware confrontatie plaats. Dit keer leden de Abdul Qais grote verliezen. Elke groep zou de andere op deze manier confronteren en deze strijd duurde vele dagen, waarbij vele mensen werden gedood. Het volk van de Abdul Qais-stam zocht een vredesverdrag van de Bakr bin Wail. De Abdul Qais wisten dat ze op dat moment geen schijn van kans hadden tegen de macht van de Bakr bin Wail. Zo leden ze een nederlaag en trokken ze zich terug naar hun fort, genaamd Juwasa, dat in Hajar lag.
Juwasa is de naam van een nederzetting in Bahrein en hier werden de eerste vrijdaggebeden gehouden na de moskee van de profeet, sallallahu alayhi wasallam. In Sahih Bukhari is er een overlevering van Hazrat Ibn Abbas waarin hij zegt: Inna awwala jumu'atin jumiyat ba'da jumu'atin fi masjidi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi masjidi Abdul Qaisi bi Jawasa min al-Bahrein. Betekenis: de eerste vrijdaggebeden die na de moskee van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam moesten worden verricht, waren in de moskee van de Abdul Qais in Jawasa in Bahrein. De Banu Bakr bin Wail rukten op samen met hun Iraanse kameraden en bereikten hun fort. Ze omsingelden het en stopten alle voedselvoorraden die hen bereikten. Bij deze gelegenheid componeerde een man van de Banu Bakr bin Kilab, Abdullah bin Auf Abdi, wiens naam ook wordt vermeld als Abdullah bin Auf, enkele coupletten. Terwijl hij zich tot Hazrat Abu Bakr en de mensen van Medina richtte, sprak hij zijn hulpeloosheid en kwetsbaarheid uit en sprak ook over hun moed en geduld. Omdat het een lang gedicht is, zal ik de vertaling voorlezen die als volgt is. O luisteraar, breng mijn boodschap over aan Abu Bakr en de mannen van Medina. Zal ik enige hulp van jullie krijgen voor die jonge mannen in Jawasa die de nacht binnengingen, terwijl ze in een staat van honger en belegering waren? Hun bloed is op elk pad vergoten, alsof het zonnestralen zijn, die ervoor zorgen dat elk oog dat er naar kijkt verblind wordt. De stammen van Banu Zuhul, Ijl, Shayban en Qais hebben ze allemaal belegerd door hun onderdrukking. Ze worden geleid door Ghurur. De werkelijke naam van Ghurur was Munzir bin Noman bin Munzir. Hij was van plan om onrechtmatig beslag te leggen op onze vrouwen en kinderen. Toen het beleg dat ze legden was geïntensiveerd en verlengd, kregen ze volledige controle over ons. En als resultaat werden we in een proces geplaatst. We stellen ons vertrouwen in de genadige God, want we hebben gezien dat zijn genade werd geschonken aan degenen die hun vertrouwen in hem stellen. We zijn dus tevreden met het feit dat Allah onze Heer is en dat de islam onze religie is. De omstandigheden zullen uiteindelijk weer normaal worden, maar de nakomelingen van onze voorouders hebben hun verstand verloren. Daarom zullen we standvastig blijven in de islam en tegen hen vechten totdat een van ons wordt gedood. We zullen vechten met de scherpe zwaarden, die door de helm en het harnas snijden. Dit was het bericht in de vorm van een gedicht dat Abdi stuurde. Na het lezen van dit gedicht werd Hazrat Abu Bakr extreem emotioneel toen hij hoorde over de toestand van Abdul Qais. Hazrat Abu Bakr riep Hazrat Ala bin Hazrami op en benoemde hem als de bevelhebber van het leger en stuurde hem samen met 2000 mannen van onder de Muhajirin en Ansar naar Bahrein om Abdul Qais te helpen. Hazrat Abu Bakr instrueerde hen ook dat welke stam van de Arabieren je ook passeert, moedig hen aan om te vechten tegen de Banu Bakr bin Wail. Dit komt omdat ze zijn gekomen met Munzir bin Noman bin Munzir, die is aangesteld door de koning van Perzië. De koning heeft een kroon op zijn hoofd geplaatst en hij is van plan het licht van Allah te doven en zij hebben de vrome dienaren van Allah gedood. Dus je zou moeten vertrekken terwijl je reciteert La hawla wa la quwwata illa billah. Dat wil zeggen, niemand heeft de macht om af te zien van het kwade of een goede daad te verrichten, behalve met de hulp van Allah. Hazrat Ala bin Hazrami vertrok, en toen hij in de buurt van Yamama kwam, voegden Hazrat Sumama bin Usal bin Hanifa en zijn mannen zich bij hem, en Qais bin Asim voegde zich ook bij het leger van Hazrat Ala bin Hazrami samen met zijn stam Banu Tamim. Voordien was Qais bin Asim een van degenen die weigerden de zakat te betalen en stopten met het sturen van de zakat naar Medina. Die was geïnd door zijn stam. En in plaats daarvan gaf hij het geld terug aan zijn mensen. Toen Hazrat Khalid bin Walid de Banu Hanifa in Yamama versloeg,
realiseerde Qais bin Asim zich echter dat het beter was om zich te verzoenen en zich bij de moslims aan te sluiten. En dus verzamelde hij de zakat van zijn stam Banu Tamim en voegde zich bij het leger van Hazrat Ala bin Hazrami. Hazrat Ala bracht zijn leger vanuit Dahna naar Bahrein. Dahna is gelegen in het gebied dat behoort tot de Banu Tamim en ligt tussen Basra en Mekka. De verteller zegt dat toen ze daar aankwamen, ze de opdracht kregen om daar te kamperen. De kamelen werden echter 's nachts onbeheersbaar en renden weg, hen achterlatend zonder kamelen, proviand of tenten. Alles wat op de kamelen was geladen ging verloren in het woestijn. Dit incident deed zich voor toen iedereen van hun kamelen was afgestegen en nog niet hun proviand had genomen dat op de kamelen was gelegd. In die tijd werden ze overmand door verdriet en leed. Iedereen had alle hoop op leven verloren en gaf elkaar hun laatste getuigenis. In dat geval kwam één door Hazrat Allah aangestelde roeper en instrueerde iedereen om op één plaats te verzamelen. Ze verzamelden zich allemaal om hem heen en Hazrat Allah zei: "Wat is deze staat van angst en wanhoop die ik waarneem? Waarom zijn jullie allemaal zo bezorgd?" Hierop antwoorden mensen: "Dit is zo'n gang van zaken dat we niet de schuld kunnen krijgen van een dergelijke reactie. Onze kamelen zijn gevlucht en onze toestand is momenteel zodanig dat als we de volgende dag op deze manier binnengaan, we allemaal volledig zullen worden vernietigd, zelfs voordat de zon volledig is opgekomen." Hazrat Allah zei: "O mensen, wees niet bang. Zijn jullie geen moslim? Zijn jullie niet gekomen om jihad te doen op de weg van Allah? Zijn jullie niet de helpers van Allah?" Iedereen antwoordde: "Inderdaad, dat klopt." Hazrat Allah verklaarde: "Er is een blijde tijding aan jullie gegeven, want Allah zal zulke mensen die in een toestand als die van jullie verkeren nooit in de steek laten." De Fajr-azaan werd geroepen bij het aanbreken van de dag en Hazrat Allah leidde de gebeden. Sommige mensen verrichtten tayammum en boden hun gebed aan, omdat er geen water beschikbaar was, terwijl anderen hun wassing nog intact hadden van vroeger. Toen het gebed eindigde, ging Hazrat Allah bij de knieën zitten en begon te smeken. Alle anderen volgden. Hazrat Allah hief zijn handen op en begon vurig te bidden, en alle anderen deden hetzelfde. Ze bleven bidden tot de zon opkwam. Toen er een klein beetje zonlicht uit het oosten verscheen, keerde Hazrat Allah zich naar de rijen mensen en zei: "Is er iemand die kan achterhalen wat dit licht is?" Iemand ging om erachter te komen, en bij terugkomst zei hij: "Dit licht is een luchtspiegeling." Het was geen echt water, maar een luchtspiegeling, van waaruit het licht scheen. Hazrat Allah hield zich opnieuw bezig met gebed en zag opnieuw dat licht tevoorschijn komen. Toen ze het opnieuw onderzochten, kregen ze te horen dat het een luchtspiegeling was. Toen verscheen het licht voor de derde keer, en deze keer zei de persoon die het nieuws erover bracht dat het water was. Hazrat Allah stond op en alle anderen stonden ook op. Ze kwamen bij het water en iedereen dronk ervan en waste zich. Daar was een bron uit voortgekomen. De zon was nog niet helemaal opgekomen, toen men de kamelen van die mensen uit alle richtingen kon zien rennen. Ze kwamen en gingen naast hen zitten. Iedereen pakte zijn rijdier en er was niets verloren van hun bezittingen. Dit was een wonder dat door gebed tot stand werd gebracht, doordat Allah de Almachtige daar een bron voor water produceerde en hun kamelen ook naar hen terugkeerden. De mensen gaven het water ook aan hun kamelen en ze dronken er allemaal uit tot ze verzadigd waren en ook hun dieren en ze namen ook wat water mee en rustten comfortabel uit. Minjab bin Rashid zegt: "In die tijd was Hazrat Abu Huraira bij mij. Toen hij een flink eind vooruit was gegaan van waar we waren, vroeg hij me of ik het gebied kende waar het water was. Ik verklaarde dat ik elke centimeter van het gebied beter kende dan welke andere Arabier dan ook. Hazrat Abu Huraira vroeg me toen om hem te brengen waar het water was. Vervolgens heb ik mijn kameel gekeerd en naar de exacte locatie gebracht waar het water was.
Maar toen we aankwamen was er geen waterput en zelfs geen spoor van water. Ik zei tegen Hazrat Abu Huraira, bij God, ook al zie ik hier geen water, maar zelfs dan zal ik zeggen dat dit precies de plek is waar we water vandaan haalden. En ik had hier tot op de dag van vandaag nog nooit zo schoon en zoet water gezien. Zelfs toen waren onze vaten gevuld met water. Hierop zei Hazrat Abu Huraira, O Abu Saham, bij God, dit is inderdaad die locatie en daarom ben ik hierheen gekomen en heb ik jou meegenomen. Ik vulde mijn vaten met water en had ze aan de rand van de waterput laten staan, om te zien of dit een wonder van Allah was of gewoon het resultaat van water, dat door regenval werd geproduceerd. Bij het zien van dit is het inderdaad een wonder van Allah, dat hij manifesteerde om ons te redden. Hazrat Abu Huraira prees toen Allah en keerde vandaar terug en sloeg zijn kamp op bij Hajar. Hazrat Allah had een brief geschreven aan Hazrat Abu Bakr, waarin stond: Allah de Almachtige heeft voor ons een waterbron laten ontstaan in de vallei van Dahna, ook al was daar geen spoor van water. Hij manifesteerde een wonder voor ons nadat we grote ontberingen en zorgen hadden meegemaakt. Dit is een les voor ons allemaal, omdat we hem moeten prijzen. Daarom verzoek ik u om voor ons tot Allah te bidden en hulp te zoeken voor degenen die het geloof dienen. Dit was het rapport dat door Hazrat Allah naar Hazrat Abu Bakr werd gestuurd, na het incident van het vinden van water daar. Hazrat Abu Bakr prees Allah de Almachtige, bad tot hem en verklaarde toen: de Arabieren zeiden vaak over de vallei van Dahna, dat toen Hazrat Luqman eens door de mensen werd gevraagd of ze in dit land moesten graven voor water. Hij hen vertelde om niet te graven en tegen hen zei dat water nooit daaruit tevoorschijn zal komen. Daarom is dit een enorm teken van Allah's macht, waar we nog nooit van hadden gehoord, van een natie uit het verleden, dat er een bron uit voortkwam. Zo zouden ook de metgezellen die op expeditie zouden gaan op de weg van Allah de Almachtige zulke wonderen meemaken. In ieder geval zal de resterende rekening inshallah in de toekomst worden. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر